25 september 1944 kreeg de bevolking van het oostelijk gedeelte van Kerkrade het bevel om met spoed weg te gaan uit de stad. Het westelijk gedeelte was grotendeels reeds bevrijd, daar waren al Amerikaanse soldaten. En 25 september werd de stoet hier geformeerd en dit is de hoek, Grupellestraat, Einderstraat, Stationsstraat. En van hieruit is het grootste gedeelte van 30.000 mensen geëvacueerd richting Kerkrade-West en uiteraard nog verder naar heel veel dorpen in de omgeving. In Wielre bijvoorbeeld waren veel Kerkradenaren. In Heerlen zijn veel Kerkradenaren opgenomen. Maar het ging allemaal deze richting, de Stationsstraat, door het Hamdal, het Hambos, richting Kerkrade-West. Het ging natuurlijk niet gemakkelijk. Mensen moesten alles achterlaten. Ja, een paar schamele bezittingen werden meegenomen op karretjes, op fietsen. En de rest moest hier blijven. Ook werd er nog geschoten. In de buurt van Imsterrade werden er nog granaten afgevuurd. En er zijn dus ook inderdaad mensen omgekomen en heel veel mensen gewond geraakt. Alleen er is altijd gezegd dat Duitse troepen dat met opzet hadden gedaan om de stoet dus te beschieten, maar dat klopt niet. De Duitse troepen waren bezig om Amerikaanse stellingen in de buurt te beschieten. En daardoor zijn dan, ja, ik zou bijna zeggen per ongeluk, granaten terechtgekomen in de stoet die op dat moment aan het evacueren was. Op deze plek hebben we een plaquette die het verhaal vertelt, maar voor zo'n belangrijk stuk geschiedenis voor de stad Kerkrade hebben wij besloten, wij zijn de Oranjevereniging Kerkrade, om volgend jaar hier een blijvend monument te plaatsen. Wat dus voor de generaties na ons uitbeeldt wat het betekende om te evacueren. Het beeld zal uitbeelden een stoet met mensen, met fietsen, met schamele bezittingen die dus Kerkrade verlaten. En het beeld zal volgend jaar, einde april of begin mei, datum staat nog niet helemaal vast, zal het worden onthuld. We staan hier op het Old Hickoryplein, genoemd om onze bevrijders te eren. En dat is gebeurd einde 1944 in het bijzijn van General Hobbs. In de jaren 80 zijn de eerste veteranen van de Old Hickory Divisie, de 30th Infantry Division, teruggekomen naar Kerkrade voor een reunie. En dat heeft zich alle 5 jaar herhaald. In 1994, tijdens de 50-jarige herdenking van de bevrijding, heeft de Oranjevereniging toen nog tijd besloten om de Old Hickory mensen te eren, in het bijzonder de bevrijders, middels een monument. Er is toen besloten om een monument hier te plaatsen. Dat is toen nog tijd ontworpen en gemaakt door de Limburgse kunstenaar Gottfried Pieters. En die heeft als voorbeeld een foto genomen. Een foto van een Amerikaanse GI toen die in september 1944 Kerkrade-West binnenkwam. En op die foto zien we een hele jonge man, hoogstwaarschijnlijk pas een jaar of 18, een echt slungel. En die foto hebben we genomen als voorbeeld voor dit monument, als blijvende herinnering aan die tijd, nu 80 jaar geleden. Precies een week geleden hebben we het feit herdacht dat Kerkrade werd geëvacueerd. En dan hebben we hier een ceremonie gehad bij het monument, waarbij ook bloemen en kransen zijn gelegd door allerhand autoriteiten. Er was eigenlijk al een Nieuwstraat ten tijde van de Romeinen. En ten tijde van Napoleon is de straat geplaveid worden
met klinkers. Die klinkers hebben hier heel lang gelegen, zelfs tot na de Tweede Wereldoorlog. Hier was eigenlijk geen grens. Ja, er stonden grenspalen. Maar tot de Eerste Wereldoorlog was er geen grens. De Eerste Wereldoorlog was Nederland neutraal en dan moest er natuurlijk een grens komen. De Tweede Wereldoorlog was natuurlijk een heel ander verhaal. Toen was al vrij snel duidelijk troepenbewegingen aan de andere kant dat er iets aan de hand was. En in mei 1940 zijn ook via hier Duitse troepen Nederland binnengetrokken. Na de Tweede Wereldoorlog waren er enorme tekorten. Voedsel enzovoort, vooral in Duitsland. En de Duitsers hadden natuurlijk ook zin in een sigaretje of een pakje goede boter en dat soort dingen. Dus hier werd langs de grens heel veel gesmokkeld. Aan beide kanten waren douaniers en grenspolitie die er behoorlijk op letten dat dit niet gebeurde, maar het gebeurde toch op allerhand slinkse manieren. Ik kan me als kind herinneren, hier trok ook een beroemde processie ieder jaar in juni van Blijrede. En die ging ook hier langs de Nieuwstraat. Beide kanten van de straat waren de huizen mooi versierd zoals het vroeger was. De heilige beelden stonden buiten. En ergens hier stond een rustaltaar. En bij het rustaltaar, ja, daar werd toch even stilgestaan en gebeden. En ik mocht zelf dat jaar meegaan, want ik had de eerste heilige communie gedaan. En ik liep achter het zogenaamde maagdenkoor. Dat waren een groep vrouwen die dus tijdens kerkdiensten enzovoort zongen. Die droegen lange witte gewaden en hadden allemaal een palmtak in hun handen. En tijdens het oponthoud hier bij het rustaltaar heb ik iets heel vreemds gezien. Op een gegeven moment gingen die rokken omhoog en toen vloog de koffie, de sigaretten en de boter hier over de omheining. En aan de andere kant stonden al mensen te wachten, want die wisten al, er gaat iets komen. En de grenspolitie, die wist niet wat ze zagen en die wisten niet, ja, wat moeten we nu doen? Dit zijn dan de leuke verhalen van de grens. Maar iedereen was opgelucht toen in de jaren 90 de grens voorgoed verdween. En dat komt vooral door de samenwerking in Europa, de Europese Unie. Dus vanaf die tijd bestaat er hier eigenlijk helemaal geen grens meer. De Oranjevereniging heeft zich tot doel gesteld om de geschiedenis, dus niet alleen de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog, maar de geschiedenis in het algemeen, dus ook onder de jongeren meer kenbaar te maken. En we hebben ons tot doel gesteld met allerhande projecten, grensoverschrijdend. En uiteraard werken we heel nauw samen met onze buurtgemeente Herzogenrath en daar is Aken ook bij gekomen. We gaan naar scholen. We hebben een graf geadopteerd op de Amerikaanse militaire begraafplaats Margraten onder de noemer Schoolkinderen van Kerkrade is inmiddels uitgebreid met Herzogenrath en Aken. En daar doe ik dus excursies organiseren voor kinderen, om de kinderen de verhalen te vertellen over onze bevrijders. En vooral met ons motto vrede, vrijheid, verdraagzaamheid de nadruk te leggen hoe belangrijk het is om de kinderen duidelijk te maken wat vrijheid betekent. En sowieso werkt Kerkrade al jarenlang samen met onze buurtgemeente Herzogenrath onder de naam Eurode. En sinds vorig jaar doet de Oranjevereniging ook een Eurode Vredesprijs uitreiken voor personen of organisaties of verenigingen die zich bijzonder hebben ingezet voor ons motto vrede, vrijheid en verdraagzaamheid.